programma wordt mede mogelijk gemaakt door Den Ouden Compleet Wonen, Joosten Glas en Schilderwerken, Kalman Media Producties, Marimba Bloemsierkunst, Expert Bokstel en Stage Event Equipment. Ja, het is hier nog een beetje stil, maar ik zou zeggen hallo allemaal. Ja, welkom bij het Carnavalscafé van Dommeland Live. Jazeker, en wat gaan we doen? We gaan heel veel doen. We krijgen veel optredens. Wie krijgen we? We krijgen de Dorini's, we krijgen Jokkebrok. We krijgen Blond en Blauw. Blond en Blauw. En we krijgen een Prins Carnaval die ook gaat zingen. Ook al, hè? Ja, ook al. Ga vooral door, jongens. En we krijgen een Bokselse Carnavalsquiz, ja, 2018. En alles over het jeugdcarnaval vanuit verschillende partijen. Gaan we het ook over hebben? Het moet niet gekker worden. Het moet niet gekker worden, maar dat wordt het wel. Ben jij een beetje een carnavalsfan? Ik ben een enorme carnavalsfan. Ja? Ja, ik heb er wel zin in. Jij? Ik heb er ook zin in. Nou, heb je er ook zin in? Ja! Heel goed! Welkom bij Dommeland Live! Okay, we gaan gelijk door. En hoe kunnen we beter gelijk beginnen dan met onze eigen Bokselse trots, de Dorini's? Kom eens hier, geef ze een applaus. Ja, dames, jullie waren vorig jaar de winnaar van de Kiesje Kraker. Ongelooflijk, het was een superjaar voor jullie. Ja, het was een superjaar inderdaad. Het was even lekker ons ding helemaal doen. Een succesjaar, kunnen niet meer langs de supermarkt, zoals Malou zei. Nee, het was zo druk in de supermarkt, we konden niet meer erheen. Nee, Godzakkes. We moesten allemaal handtekeningen zetten. Zo. Ja, Godzakkes. Nee, maar het is wel leuk om te winnen na een minder mooi jaar, om dan zo toch weer even terug te komen. Ja. Dus daar zijn we trots op. Ja, en hoe gaan jullie dit jaar daar overheen dan? Ja, dat wordt moeilijk, maar we doen ons best. We hebben weer een leuk liedje en we draaien weer lekker in die gouden zon mee door al onze supporters uit Bokstel en omgeving. Dus weer top, toch, denk ik. Zo hoort dat. Vertel, hè, want jullie nieuwe single, Los. Waar halen jullie nou die inspiratie vandaan dan? Nou, deze jaar is echt wel de trend yoga geweest. Dus daar hadden we een beetje over nagedacht. En vooral Sil had het iedere keer over de bonbonella's en zo. En toen dachten we, nou, dat is toch wel een leuke kreet. Dat is de kreet van Sil. Geen stress. Geen stress. Dus zodoende krijg je allemaal ideeën. En dan bloeit het liedje eruit zoals het nu is. Ja. Dus, nou, we kunnen niet beter beginnen volgens mij met dit carnavalscafé. Mag ik een daverend applaus? Nu thuis natuurlijk ook dans mee. Hier zijn de Dorini's met Los! Ja, en jullie springen, hè, met z'n allen. Hebben jullie dit allemaal zin aan? Ja hoor! Los, los, alles lekker los. Schudden met de billen en de bonbonella's los. Los, los, alles lekker los. Schudden met de billen en de bonbonella's los. Half zes, geen stress, we gaan naar yogales. Namaste, ga de mee, rekken met z'n twee. Op de mat, lenig zat van hond tot zonder bloed. Komt omhoog, hoofd omlaag en alles komt weer goed. Vol met wilde plannen staan we klaar om los te gaan. Even geen gemekken, want we gaan er tegenaan. Helemaal ontspannen, omdat alles is gedaan. Dus samen gaan we los. Hier bij Dommeland Live, ja, daar gaat ie. Los, los. Alles lekker los, schudden met de billen en de bonbonella's los. Los, los, alles lekker los, schudden met de billen en de bonbonella's los. Springen, goed zo, jullie zijn nog lekker jong. Ook de prinsen daarachter, die zijn ook nog lekker jong. De mat, de grosse kapper, kip naar scharrel hen. Een halve haan erachteraan, we zijn weer lekker zen. Na een uur benen zuur, maar het hoofd is er weer bij. Dan de brug, snel weer terug en Boedi is weer blij. Vol met wilde plannen, staan we klaar om los te gaan. Even geen gemekker, want we gaan er tegenaan. Helemaal ontspannen, omdat alles is gedaan. Dus samen gaan we los. Ook daar in de hoek van zijn handen. Los, los. Alles lekker los, schudden met de billen en de bonbonella's los. Los, los, alles lekker los, schudden met de billen en de bonbonella's los. Wie hebt ze los in de kooi, jongen? Die bonbonella's.
Deze carnaval mag het. Lekker los in de kooi, zou ik zeggen. Met de billen en de bonbonella's. Los. Van links naar rechts, daar gaat u. Los. Los. Alles lekker los. Schudden met de billen en de bonbonella's. Los. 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 Alles lekker los. Schudden met de billen en de bonbonella's. Los. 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 Alles lekker los. Schudden met de billen en de bonbonella's. Los. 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 Alles lekker los. Schudden met de billen en de bonbonella's. Los. Schudden met de billen en de bonbonella's. Los. Dank jullie wel allemaal. Nou, we zijn wel meteen los, hè? Ja, toch? Zweten. Zo, we zijn enorm los, denk ik. En dat 30 keer, hè? En dat 30 keer. Wat zeg je nou? De 30 keer met de carnaval. Echt, maar dat komt goed. Oh, dat kan ik jullie helemaal raden. Dat weet ik zeker. Jongens, nog een laatste applaus voor de Dorinis. Hey! Een goede carnaval allemaal. Ja, en inmiddels... En veel plezier vandaag. Dankjewel, dankjewel. Jullie ook nog, jullie ook nog. Pak vooral verder geluid. Klet vooral lekker verder. Het is tenslotte café, hè? We doen in een café een beetje kletsen, toch? Ik ben inmiddels aangekomen bij de heren van Ploegersland. Mag ik jullie vragen om jezelf voor te stellen? Want ik heb het genoegen met Prins hier, hè? Goedenavond. Dames en heren, welkom ook. Ik ben Prins Johannes, de prins van Ploegersland dit jaar. En we gaan er samen met de Dorinis ook weer een geweldig feestje van maken. Los in de kooi, heb ik begrepen, hè? Dames, los in de kooi, hè? Oké. Heel goed. En naast jou staat jouw adjudant. Mag ik jou ook vragen jezelf voor te stellen voor degenen die jullie nog niet kennen? Ik ben adjudant Arthur. En ja, meer kan ik er niet van vertellen. Ik doe heel goed voor mijn prins zorgen en voor mijn jeugdprins, Okke. En hij heet met carnaval Okkie. En natuurlijk met mijn adjudant, mijn mede-adjudant Bouke. Heel goed, heel goed. Heel goed. Nou, geef ze een applaus. Heel goed. Johannes, doe maar eens even vertellen. Want waar was jij toen je te horen kreeg, of toen je gevraagd werd om prins te worden? Nou, het was op een zomerse avond al in augustus dat er bij mij thuis onverwachts werd aangebeld. En ik was volledig verrast, moet ik zeggen. Ja. Heel aangenaam verrast. Ik heb een nachtje liggen woelen en ik vond het wel een hele eer. Dus ik heb er niet lang over na hoeven denken. Nee? Nee, zeker niet. Okay. En dan kom je op het punt dat je een adjudant moet kiezen. Hoe kom je dan bij Arthur uit? Ja, hoe kom je nou bij Arthur uit? Ik... ja. Wat zeg je? Ja, ik heb hem niet gehoord. Nog een keer herhalen. Wie zei er? Zeg ik even wat schunnigs? Zeg ik even wat schunnigs? Echt jong, we hebben hier volk staan en anders kunnen geven. Nee, goed. Hoe kom je aan Arthur? Nou, als er iemand zeg maar de klappen van de zweep met carnaval kent. En al diverse jaren bij ons in de ton en zijn verdiensten met carnaval, dan is het wel mijn buurman. Dus eigenlijk verdient hij zeer zeker een podium. Dus ik hoef er niet lang over na te denken. En we konden er ook een leuk thema aan koppelen met buurman en buurman. Dus misschien dat jullie daar, kijk, hier buurman en buurman. Goed, heel goed. Dankjewel, dankjewel. En maar Arthur, wat doe jij nou precies, zeg maar, als je adjudant van jouw prins? Oh, ik dacht dat je vroeger of dat ik op mijn werk wat deed. Dat is niet veel. Maar als adjudant... Nee, als adjudant doe ik enorm veel. Ik probeer het mijn prins natuurlijk zo comfortabel mogelijk te maken. En wij maken altijd van tevoren afspraken om iets te organiseren. En dat kan van een etalagewedstrijd zijn tot met de jeugdprins rondrijden met een bakfiets en gezellige kleren aantrekken. Tot het bezoek van bejaarden, noem maar op. En dan gaan wij altijd lekker een overleg doen. En het mooiste is, dat vind ik wel samen met mijn prins, als we geintjes uit moeten halen, en dat wil ik wel eventjes kwijt, op zondagochtend bij het wapen. Ja, dan hebben we een buurtje, even komen kijken hoor. Dat hebben we samen geregeld. Ja, goed om te weten. Dat wordt hartstikke gaaf. We verklappen verder niks, maar iedereen is welkom. De spreuk zegt, Liem doet het wel, maar ik zou zeggen, kom kijken, allemaal. Ja, nou, bij deze. Nou zeg jij het al, Liem doet het wel. Hoe komt het dan daar op dat thema uit? Nou, hoe ik op dat thema uitkwam, ik heb eigenlijk ook een beetje een lijfspreuk, maar die vond ik voor carnaval eigenlijk niet zo toepasselijk. Dan wil ik natuurlijk wel weten wat die lijfspreuk is. Ja, dat wil ik natuurlijk wel weten. Het is een beetje inkoppertje dit natuurlijk. Kijk, je kunt natuurlijk ook zeggen, je kunt het ook niet doen. Hè? Maar... het thema wat ik op mijn medaille gezet heb en wat de spreuk behelst. Liem doet het wel. Doet veel meer recht zeg maar, aan hetgeen wat er in Liem en met alle vrijwilligers gebeurt. Daar ben ik super trots op. Dat is ook een van de hoofdredenen dat ik ja gezegd heb. En er niet lang over na hoef te denken. Dus Liem doet het zeker wel. Ja, huppakee. Laten we even horen dan of Liem het doet. Heel goed.
Ja, en jullie hebben de jeugdheren ook meegenomen. Jongens, hoe is dat nou om zo de hele carnaval op pad te zijn? Oh, ja, ja, er zit natuurlijk veel meer aan vast dan dat je zelf dacht. En, zoals wat dan? Want dat is natuurlijk wel de vraag dan. Ja, sowieso onderling ook gewoon met de Rode Prins en dat je dan doe je ook gewoon hele leuke dingen. En ja, zoals de bakfiets en zo. Okay. Ja. En wat is het verhaal achter de bakfiets dan? Etalageswedstrijd. Wie de mooiste etalage kon maken, kon een prijs winnen. En ramen was er vooral ook. Een hoop omgaan bij volgens mij, wat er bij jullie allemaal bezig is. En jij bent er ook bij. En is dit jouw eerste keer dat je erbij bent? Ja. En waar kijk je nou het meeste naar uit met deze carnaval? Wat vind je nou echt het tofst om te gaan doen? Ja, op die grote kast staan en dan bovenop lekker. Ja. Groot gelijk, kan ik me helemaal voorstellen. Kan ik me helemaal voorstellen. Ik wil er wel even één ding aanvullen, want er wordt altijd wel gezegd. De grote prins. Maar deze twee keiers zijn absoluut een voorbeeld voor ons, hoor. Dus dames en heren, moet echt niet onderschatten. Nou, hup. Heel goed. Nou, dat vind ik een hele mooie. Nou, is het zo dat straks de heuse Boksels carnavalsquiz gaat plaatsvinden? Tegen het in de gat. Gaat ik jullie winnen, denken? Nou, we gaan in ieder geval... Ik zal een heel diplomatiek antwoord geven. Want het is altijd gevaarlijk als je hier in de Boksels komt rijden vertoeft. Hè? Maar dat gaan we proberen. Maar of het zal lukken, ik weet het niet. Het zijn allemaal collega's. Maar ik denk, ik heb een hele slimme adjudant. Hè? Ja, is dat het? Ja. Ja, daar wilde ik eigenlijk wel op inhaken. Jij zei tegen het ene gat, maar wij doen dat met het ene gat. Is dat goed? Ja, ik vind dat goed gekeurd. Dat is al, zal ik ze daar... Ga ik jullie geen punt voor geven. Heb jij nog een laatste boodschap voor de Liemdenaren met deze carnaval? Nou, ik zou zeggen, mensen, ga vooral door waar wij bij ons mee bezig zijn. Dat we met z'n allen recht kunnen blijven doen aan de spreuk. En we gaan er een heel leuk en fantastisch carnaval van maken. En dat iedereen kan zeggen, inderdaad, de spreuk dit jaar was heel toepasselijk. Liem doet het zeker wel. Heel goed. Nou, dan sluiten we dit vooraf. Dankjewel. Ik ga jullie een hele fijne carnaval wensen. Wie weet waar we elkaar nog allemaal gaan tegenkomen de komende tijd. En ik ga over naar Geert, geloof ik. Geen idee waar die uithangt. Ja, ik sta hier op de gang. Want welkom Marjolein Baks van het Rode Kruis. Hè? Leuk dat je er bent. Want voor jullie wordt het een hele drukke tijd. Ja, dat klopt. Het wordt voor ons echt een hele drukke tijd die wij tegemoet gaan met carnaval. Ja. Wat is nou de tendens met carnaval? Wat zie je nou het meeste? Wat wij het meest eigenlijk met carnaval zien is dat mensen eigenlijk iets te veel hebben gedronken of iets te veel kleding aangetrokken, daarna de kroegen ingaan en daarna toch de verschijnselen helaas van oververhitting krijgen. Dus dat zijn de meest voorkomende dingen. Ja, is dat echt zo? En mensen die even, want ik zie hier allerlei verband, et cetera, liggen, mensen die een lelijke val maken of... Nou ja, weet je, ik denk dat iedereen wel van zichzelf kan spreken als je dronken bent, val je een keer neer. Krijg je een scheur of wat dan ook op je hoofd. Dus dan moeten wij dan daar ook inderdaad wel behandelen. En dan hebben wij deze spullen voor nodig. Ja, en het is. Wat is nou jouw advies tegen de kou eigenlijk? Het wordt volgens mij een hele koude carnaval. Ja, daar heb ik zelf ook ondervonden dat het helaas een hele koude carnaval wordt. Ik zou zeggen, trek wel laagjes aan, maar ben er wel bewust op dat je niet met al die laagjes en de wanten en handschoenen de kroegen ingaat. Want dat is gewoon een verkeerd advies, dat ga ik niet geven. Dus, Ja. En we zien tegenwoordig steeds meer helaas dat hulpverleners lastig worden gevallen. Hoe gaan jullie daarmee om met de carnaval? Nou, ik heb het zelf gelukkig nog niet ervaren. Ik moet zeggen dat ik daar in de geluk mag spreken. Mijn collega's die hebben het al wel ervaren. Hoe wij daarmee omgaan is gewoon proberen te negeren en daadwerkelijk echt voor het slachtoffer te staan, zodat wij ook daadwerkelijk kunnen helpen. Nou, we zijn in ieder geval in veilige handen vanavond. Jij bent erbij. Laten we hopen dat er niks gebeurt. Dankjewel voor je komst in ieder geval. Claudia, waar ben je? Ik ben bij podium, jong. Ik ben bij podium. Hallo, ja. En we hebben het even zo gedaan, want anders krijgen we dit. Dat is echt heel sneu dit. Of dit is ook veel erger. Dus we doen het even zo, hè? We doen het even zo. Want dan kennen we even. Want ik heb hier bij mij Jokke Brok. Welkom. Hey, Boksel de gekste. Boksel de gekste. Kijk, dat is een goede binnenkomer. En dan moet je me even uitleggen, want jij hebt een carnavalsplaatje gemaakt. Ja. Doe daar eens eventjes iets over vertellen hoe je daarbij aangekomen bent. Ik zat midden in een Europese tour en ik werd opeens benaderd door Roel, Jonge Nelen, dat ken je allemaal wel. Dat stukje van die Europese tour is niet waar, maar daar van Roel Jonge Nelen wel. Maar dat ging eigenlijk
Dat ging via Facebook, een oproep. En ze zochten iemand tot maximaal 35 jaar. Nou, dat is niet helemaal gelukt. Maar ik kwam toch door de keuring. Dus ja, steekpenning en zo. Maar, ja. Ja, gaat serieus. Okay. Ik wou altijd een keer een carnavalsliedje maken. Ik ben met carnaval geboren. Achter! Nou, geweldig. Ja, laat even horen dat je er bent, inderdaad. Altijd gezellig, altijd gezellig. Nou, gaat jouw plaat over vrijgezel zijn? Ben ik geen vrijgezel? Als ik jou zie, moet ik jou zeggen. Nee, ja, gewoon laten we daar... wat betekent Jokkebrok? Ja, dat is wel waar, hè. Daar heb je me. Ja. Nee, oké, okay, ik snap het. Nou, moet je me even uitleggen, want wat is jouw link met Bokstel? Nou, ik heb altijd Bokstel gezien als de navel van Europa. Dus eigenlijk alles wat in Europa ooit ontstaan is in de historie, daar is een Bokstel begonnen. Dus, jongelui, dit is ook nog een stukje geschiedenis wat hier plaatsvindt. Nou, ik snap hem helemaal. Ik ga even kijken. Nou, moet je me eens even vertellen, want jij hebt nu, dit is jouw eerste plaat. En waar haal jij de ideeën vandaan om dit soort muziek, deze plaat te maken, zou ik zo zeggen? Bier. Een overkill aan bier dan, denk ik. Meestal vrij veel, ja. Ja. Nou, er is ook bier hier trouwens. Er is zeker bier. Ik kan iemand even zorgen dat die mens een biertje krijgt. Ik ga jou de microfoon geven, want jij gaat jouw plaat laten horen. En ik zou zeggen, geef hem allemaal een hartelijk applaus. Jokkebrok. Ja, ja. Wordt de eerste keer met de band erbij. Dus jullie mogen meedoen. Toebrengen aan uw relatie. Wij zijn vrijgezel en jullie lekker niet. Geen zeik aan mijn kop en niemand ligt te zeuren. Doe eens dit, doe eens dat. Dat gaat mij niet meer gebeuren. Niet meer naar een doekglas en nooit meer broccoli. Wij zijn vrijgezel en jullie lekker niet. Ik ben zo blij dat ik geen bekering heb. Ik kan doen en laten wat ik wil. Daar komt nog bij dat ik vrijgezellig ben. Zie het leven door een loze bril. Doe het met Lisa en met Lotte. En met Fleur. Ik hou van alle vrouwen. Vrouwen. Ze zijn het mooiste wat er is. Maar ze moesten niet zo mouwen. Mouwen. Lekker eten uit de muur, wat koken doe ik niet. Wij zijn vrijgezel en jullie lekker niet. Ik ben zo blij dat ik geen bekering heb. Ik kan doen en laten wat ik wil. Daar komt nog bij dat ik vrijgezellig ben. Zie het leven door een roze bril. Wij zijn vrijgezel, yo, yo. Wij zijn vrijgezel. Wij zijn vrijgezel. Wij zijn vrijgezel. Nou mogen jullie even gaan knuffelen met elkaar. Dat mag. Dat hoeft niet, maar dat mag. Ik ben zo blij dat ik geen regering heb. Ik kan doen en laten wat ik wil. Daar komt nog bij dat ik vrijgezellig ben. Zie het leven door een roze bril. Wij zijn vrijgezel! Yo, yo. Wij zijn vrijgezel! Wij zijn vrijgezel! Yo, yo. Wij zijn vrijgezel! En jullie lekker niet! Hey! Applausje voor jezelf! Applausje voor Bokstel en applausje voor Claudia was het, hè? Ja! Wauw! Wat een charmeur is die man. Oh, ik ben helemaal onder de indruk. Volgens mij heb je een slaapplek vanavond, ja, Claudia. Zo. Ja, ik sta bij de dames van de Rots, toch? Ja, klopt. Ja, en jullie heten tijdens carnaval de Spetterpoel. Ja, dat klopt. Van waar die naam ooit? Van oudsher. Van heel lang geleden. Dus we hebben de naam maar aangehouden. Ja, we zijn inmiddels aangekomen bij het blokje jeugdcarnaval. Hè? Wat is er bij jullie te doen tijdens de carnaval voor de jeugd? Zoal. Wat is er zoal tijdens de carnaval te doen? Zoal is er een springkussen. Speciale kinderbar. Activiteiten. Stoelendans met prijsjes.
ja, leuke dingen, veilig, geen kans. Is het nou voor elke leeftijdscategorie? Ja, er zijn de meeste die binnenkomen zijn wel de gezinnen. Dus ouders met de kleine kindjes tot ja, 12, 13 jaar en dan gaan ze toch wel naar de kwekpool. Ja, en ik zag ook dat er op maandagavond volgens mij carnavalskine is voor volwassenen. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Bingo! Ja, nee, kine. Nee, je moet zeggen kine hier in Bob. Kine? Kine. Ja, nee, gewoon met geldprijzen. Met geldprijzen? Hé, hey, Claudia. Wij gaan ook. Wij gaan ook, denk ik. Jazeker. Ik wens jullie een hele fijne carnaval, dames. En dank voor jullie komst. Claudia, jij bent aan de beurt. Ik ga inderdaad even met de dames van Biertown kletsen. Want die staan hier inmiddels bij mij. Ik heb met Bediene van der Laak en Kira Romano te maken. Dag dames, leuk dat jullie er zijn. Doe eens mij eens even vertellen. Wat is er bij Biertown te doen met carnaval? Wij zijn alle vier de carnavalsdagen open voor de jeugd van 12 tot met 16. En we hebben gewoon een feest met een disco en we hopen er vier hele gezellige avonden van te gaan maken. Ja, dat vind ik een heel mooie streven. En Kira, nou zag ik net bij jou, achter op je rug, en dan moet je even aan de camera laten zien, want je hebt een hele mooie QR-code. Dan moet je me even uitleggen, waarom heb jij daarmee rondgesjouwd? Nou, als je deze code op mijn rug dus had gescand, kwam je dus op de site waar je de kaartjes voor Beeple kon bestellen en alleen hoeft te optalen. Nou, dat is wel een hele goede actie. Echt wel tof. Zijn er nou veel mensen die dat gedaan hebben? Ja, best wel veel, want we hadden ook een winactie. Als je dan een foto met de QR-code had gemaakt dan, en die op social media had geplaatst en dan Jongerencentrum Biertown had getagd, kon je dus kans maken op een gratis kaartje. Nou, dat is wel mooi. Ja, ja inderdaad. Wie zouden hoe? Allemaal, toch? Hey! En ik heb er straks op de Facebookpagina zo voorbij zien komen dat er iemand als winnaar is uitgekomen. Ja, helemaal goed, helemaal goed. Bediene, moet je even uitleggen. Want bij jullie op de site staat, eenmaal binnen, dan is het binnen. Hoe zijn die afspraken bij jullie gemaakt? Nou, er was vroeger vrij veel overlast voor de buurt, omdat jongeren allemaal de wijk inliepen. En door nu te zeggen dat de jongeren die binnen zijn maar één keer naar buiten mogen lopen, hopen we op die manier de overlast voor de wijk te beperken. En daarnaast was het ook vaak dat onze bezoekers naar buiten gingen en dan daar alcohol gingen nuttigen en vervolgens weer bij ons naar binnen komen. En wij zijn een alcoholvrij feest, omdat wij ook voor 16 min zijn. Dus daarom, ook om dat tegen te gaan, hebben wij gezegd, je mag maar één keer naar buiten lopen. Nou ja, en heel mooi. En dan kunnen ze veilig bij jullie alcoholvrij carnaval vieren. Nou, ik ga jullie een heel mooi feestje wensen. Heel veel plezier. En we gaan elkaar geheid nog wel zien, denk ik, zo de komende tijd. Goed, want ik ga door naar de dames en heren. Maar vooral de dames, want de heren die verstoppen zich, die durven niet. Nee, flauwkul. Hij staat... Och, Geron. Dames, mag ik jullie even voorstellen om jou... Mag ik jullie even vragen om jullie zelf even voor te stellen? Wie ben je en wat doe je bij de Crackpool? Ik ben Hester van den Broek en ik ben jeugdbegeleider voor de jeugdgroep de Jeugdprins en Hildegaard van Elf. Ik ben... En jullie hebben een groot gevolg en dergelijke meegenomen. En mag ik het jou ook vragen? Ja, ik ben Renske en ik zit onder andere bij de PNP en ik doe alle communicatie van Kwekboel. Oké, nou is de Kwekboel echt een enorm grote ruimte en dan moet het een en ander aan worden voorbereid. Hoe lang van tevoren zijn jullie bezig om het een en ander klaar te zetten? We starten meestal rond november en dan afhankelijk of het in februari of in maart is die periode. En voor welke leeftijdscategorie hebben jullie de Kwekboel? Smiddags is het, moet ik even heel goed denken, vanaf... Voor iedereen die wil. En s'avonds is het vanaf een jaar of groep 7 tot een jaar of 14, 15. Ja. En met hoeveel vrijwilligers huppelen jullie die avonden rond zo daar? Want ik neem aan dat jullie daar niet met z'n... Nou, jullie staan hier nu met z'n vieren. Maar met hoeveel zijn jullie op die avonden? Op die avonden? Op die dagen, weet je. Hoeveel zijn jullie vrijwilligers in het algemeen? Gewoon allemaal, want 's middags, 's avonds, morgens, maakt allemaal niet uit. Alles bij elkaar zijn het er 150. En ja, dat is verdeeld over alle dagen. Ja. Nou, helemaal mooi. En waarom moeten jongeren bij jullie carnaval komen vieren? Omdat het zonder ouders is. Dat is altijd heel belangrijk. Yes. Dat is bij Biertown ook, hè? Yes! Is dat bij de rest ook trouwens? Bij Biertown is ook zonder ouders? Is dat bij de Rots ook zonder ouders? Nee? Jullie zijn ze een stukje kleiner. Oké. Okay. Nou, helemaal mooi. Vind ik een hele goede reden. Ik ga ook jullie een hele fijne carnaval wensen. Heel veel plezier. En dat ze een goed feestje bij jullie kunnen vieren. Dan ga ik volgens mij overweer naar Geert. Ja, zeker. Oh, daar ben je. Och, ik vond de Kwekboel vroeger zo ontzettend leuk. Fantastisch. Ja, dat was echt vet. Ik vond het vet. En inderdaad, zonder ouders daar. En dan ging ik zo een rondje dansen zo.
Ja. Zo, echt waar? Ja, zo. Oh, vet. Keivet. Is wel beter geworden dan ervoor. Nee. Dat wil je me niet zien s'avonds. Ja, ik sta hier bij onze eigen Prins Donald V van Indigat. Yeah! En natuurlijk zijn autojant. Michel. Ja, Prins Donald V, waarom is het deze aanspreektitel geworden? Nou, eigenlijk heel simpel. We beleven dit jaar echt een prachtig jubileumjaar. 55 jaar Boksels Indigat. En ja goed, Donald is natuurlijk de oppereend van alle eenden. En er zijn alle vier geval voorgangers geweest. Prachtige naam. En dat hoort erbij. Dus vandaar Donald 5. Ja. En hoe voelt het nou voor jou om prins te zijn? Ja, helemaal geweldig. Het is zo'n eer om al die waggelaars en waggelaarinnen met dit prachtige feest samen met de jeugd voor te gaan dit jaar. Dat wordt genieten. Het is geweldig. Ja, en heel veel mensen weten het misschien niet, maar wat doe jij nou in het dagelijks leven, naast dat je nu helemaal in het teken van carnaval staat? Ik verkoop bomen. Ja, ik verkoop bomen al jarenlang bij mensen in de tuin, bij gemeentes, goed, ook bij de gemeente Boksel hoop ik. Hè, de markt moet allemaal bomen schuiven geloof ik, dus misschien kunnen we nog wel iets regelen, hè, meneer de burgemeester. Maar ja, goed, bomen verkopen, prachtig, hoort erbij in de natuur. En we hadden het net al erover, hè? Je adjudant. Wie is je adjudant? Mijn hele, hele goede maat. Die al 10 jaar lang van mij een belofte had. Van als ik ooit iets met de carnaval ga doen en ik word ooit prins, word ik mijn adjudant. En die schuld heb ik ingelost. Echt? Was dat ook uiteindelijk de reden om voor hem te kiezen? Nou ja, goed. Hij weet ook alles van de carnaval af. Hij weet alles van het protocol af binnen het SOC, zeg maar, in Boksel. En nou goed, ik loop pas een paar jaartjes mee. En nou ja, goed, een steun en toeverlaat. En hoe voelt dat nou voor jou om deze functie te mogen vertolken? Ja, dat is net zoveel eer als dat het voor hem is dat hij prins is. Ik vind het helemaal geweldig. En wat houdt carnaval nu voor jou in dan als adjudant? Hard werken. Ja. Ja, gewoon zorgen dat alles dat hij zoveel mogelijk uit de wind wordt gehouden. En dat alles wat hij moet doen, dat daar ook geregeld is. En dat doen we ook samen natuurlijk, hè. Maar moet jij nou ook zijn bier halen? Ja, hij mag helemaal niks halen. Echt niet? Nee. Na 12 uur mag hij van mij aan de gang dinsdagavond. Dat ga ik ook doen. Hey, hoe zijn jullie vrouwen nou betrokken tijdens dit carnaval? Goed, die gaan eigenlijk altijd mee. Ze zijn super betrokken. We hebben ook een hele actieve dames van de raad. Hè, die vormen samen Raadloos. Hebben dit jaar ook het carnavalslied van Boksel gewonnen met elkaar. Hey! Helemaal super natuurlijk. Dus vandaar dat hun ook heel actief te zijn bij betrokken. Ik denk ook als je geen goede partner hebt die ook snapt hoe de carnaval werkt, kun je ook geen goede prins en adjudant worden. Dus dat moet een eenheid zijn. Ja, we zeiden net al, Boksels carnaval bestaat 55 jaar. Dat moet een feestje worden. Hoe gaan jullie dat vieren? Nou ja, het is eigenlijk al een feestje geweest. Hè. We hebben dat in het najaar gedaan. 9 december is het officiële feest geweest. Toen hebben we dus door mijn voorgangers geïnitieerd een prachtig beeldje bij de Dommel mogen onthullen. Voor degene die het nog niet gezien heeft, schande, ga gauw kijken. Dat is een prachtig ding. En we gaan er trouwens ook op zaterdagmiddag, net even na 1, gaan we er even wat aandacht aan schenken. Dus iedereen, voordat op de markt het officiële gedeelte begint, kom even kijken. En dan gaan we er iets heel moois van maken. En wat zou jij als regerend vorst nu willen meegeven nog aan de Bokselse bewoners? Genieten, genieten, genieten. Jongens, het is zo voorbij. Het is mij ook op mijn hart gedrukt. Geniet ervan, van minuut tot minuut. Zo belangrijk. En wij gaan daar een steentje aan meehelpen. Yo, hele goede. Ja, Prins Donald V, niet geheel onbelangrijk. Jij gaat ook zingen voor ons. Ja, nou ja, goed. Ik zei net al, er is een officieel Boksels carnavalslied dit jaar. 5x11 door Raadloos. Maar we hebben eigenlijk een heel oud nummer uit 1974. Destijds door Kees Melis ingezongen. Weer nieuw leven ingeblazen. Want het beeldje heet Hey Waggel Mee. Zijn carnavalsnummer van toen heette ook Hey Waggel Mee. Dus we gaan dat nummer echt tot Indigats volkslied uitroepen. En we gaan het een nieuw leven inblazen. Oké. Ik zou zeggen, ga klaarstaan. Dan geef me een groot applaus. Hier is Prins Donald V met Hey Waggel Mee! Hey! En iedereen zingt mee, hè? Heel Boksel thuis ook, hè? Het volk van Indigat duikt onder, er is plek zat. Van Boksel loopt weer vol, 100% alcohol. Vermomd als waggelaar, zie de men dan weer hier, dan weer daar. Ik kom in elk café.
Hey, waggel mee, waggel mee. Komt ie, hè? Het is weer carnaval. Hartstikke carnaval. Met z'n allen naar het beste bal van het hele jaar. We vieren feest vandaag. Het mooiste feest vandaag. Gaan we allen naar de maan. Dan zie je me, kan niet meer staan. Het volk van in de gat duikt onder, er is plek zat. En bokst de lot weer vol. 100% alcohol, vermomd als wagelaar. Zie je bent dan de hier dan de daar. Ik kom in elk café. Hey, waggel mee, waggel mee. Allemaal, hè? Het is weer carnaval. Hartstikke carnaval. Met z'n allen naar het beste bal van het hele jaar. We vieren feest vandaag. Het mooiste feest vandaag. Gaan we allen naar de maan. Dan zie je me, kan niet meer staan. Het is weer carnaval. Hartstikke carnaval. Met z'n allen naar het beste bal van het hele jaar. We vieren feest vandaag. Mensen, en dit blijven we zingen de hele carnaval door. Hey, Claudia, naar jou! Ja, gaan we doen, gaan we doen. We gaan hier een beetje skuiven. En dan gaan we eens eventjes... Ja, het is even in zo gezellig, ja, druk hier. Het is hier zo gezellig druk, het is een beetje kruis, ja, en zo, maar het is wel gezellig. Want ik sta hier inmiddels bij Cindy van der Meijden. Wie zijn jullie en wie heb je allemaal meegenomen? Wie zijn wij? Wij zijn van Buurtschap West. Een buurtvereniging tussen de twee spoorlijnen. En wij zijn een paar jaar geleden enthousiast geraakt om mee te doen met carnaval. Dus wij doen dit jaar voor de 12e keer mee met de kinderoptocht. En voor de 5e keer mee met de grote optocht. En ik heb een paar mensen uit de buurt meegebracht. Ja, Marcel. Ja, maar zullen we ze zelf gewoon even laten voorstellen. Doe mij eens even vertellen wie je bent. Ik ben Marcel van Pinkster en bij ons doen ze gezellig bouwen met z'n allen. Heel mooi, dankjewel Marcel. Ik kom daar bij jou terug, want ik heb natuurlijk een paar vragen. En jij bent? Rick Eikemans, ik ben ook bouwer, actief bezig. Dus, Mooi, mooi. En wie hebben we hier nog meer? Kan ik door die bril heen kijken? Dat vind ik zo wonderbaarlijk. Oh my god. Dat is even, ik ben even afgeleid, sorry. Maar, en jij bent? Ik ben Harriet Seelen en ik neem plaats in de ideeënbus. Ah, heel goed, heel goed. En naast mij heb ik staan Lisbeth van Essen en ik zorg voor de centen. Je zorgt voor de centen. Moet ook gebeuren. Heel belangrijk, heel belangrijk. Cindy, en heb ik het goed begrepen dat jij het eigenlijk ook allemaal een beetje in goede banen probeert te leiden? Nou, dat doen we met z'n allen natuurlijk. Maar ja, iemand moet een beetje de helikopterview houden, zeg maar. Dus dat probeer ik te doen. Ja. Probeer jij het te doen. Lukt dat ook een beetje, jongelui? Ja, dat kan ze wel goed. Rick, nou vertelde jij al, jij bent een van de wagenbouwers. Hoe lang kost het nou om zo'n wagen in elkaar te vreubelen? Ja, hoe lang het duurt. We zijn net voor de kerst begonnen. En ja, we zijn nu bijna klaar. Ik denk dat de verf nog wel nat is tijdens de optocht. Maar, En met hoeveel mensen ben je dan om zo'n wagen te bouwen? Ja, het varieert heel erg. We zijn, soms zijn we met 5, maar op zaterdag als echt alle kinderen en alle volwassenen zijn, dan zijn we misschien wel met 30 aanwezig. Ja, goede leuke groep om te gaan doen. Marcel, ik kom ook even naar jou toe. Maar ik sta hier zo over die tafel heen gebouwd dat ik een klein beetje zo ga schuiven. Nou mogen ze bij jou... Dat ziet niemand. Al die kanten over die draad heen. Bij jou mogen ze bouwen. Hoe moet ik dat voor me zien? Je hebt een hele grote loods of iets dergelijks waar ze terecht kunnen. Hoe werkt dat? Ja, we hebben een loods, zeg maar, onze werkplaats, zeg maar. En elk jaar dan zitten we bij elkaar. Dus, ja, een stukje, dat vind ik allemaal prima.
Maar het is nou eigenlijk zo, zeg maar, heel de schuur staat helemaal vol met de carnaval. Dus het is gewoon keigezellig. Geniaal. En dan zijn ze al op tijd zijn ze bij jou bezig. Al voor de kerst dan beginnen ze al. En dan krijg je het voor elkaar om ze in die schuur te houden? Of is het zover uitgebreid dat ze bij jou in de keukentafel inmiddels zitten? Ja, naar de rand gaan we even aan de keukentafel zitten. Dat moet altijd wel besproken worden natuurlijk. Maar ook omdat er zoveel kindjes zijn, zeg maar, bij ons buiten is ruimte genoeg. Dus die kunnen lekker spelen en dan kunnen de oude lui kunnen lekker mee bouwen. En dat is eigenlijk een hele goede combinatie die we zo kunnen bieden, zeg maar. Ja, zeker mooi, dankjewel. En, ik sta hier, ja, dat ziet niemand, maar ik zo de mieter even kant op hier. Cindy, als je het hebt over veiligheid, ik neem aan dat dat wel allemaal goed in acht genomen wordt, zeg maar. Want dat is wel een wezenlijk stukje van het wagenbouwen, zeg maar. Ja, sowieso, omdat we ook zondag ook veel kindjes meenemen, hebben we ons natuurlijk al aan de regels te houden dat het allemaal veilig en goed gaat. Maar daar weten die mannen allemaal precies hoe dat moet en daar houden ze heel goed rekening mee. Ja. En wat gebeurt er nou naar de hand eigenlijk met zo'n wagen? Dan gaat je op stal. En er zijn altijd wel mensen die animo hebben voor een aantal onderdelen van de wagen. Dus soms gaat er wel eens iets door of wordt er iets verkocht. Maar over het algemeen gaat hij op stal en dan kijken we volgend jaar weer. Doet hij het nog? Hè? Want dat is altijd spannend. Het is een oude SLV-wagen waar we elke keer een stukje van af hebben gehaald. Eerst de ramen eruit en toen de achterkant eraf. En toen vorig jaar de zijkanten eraf. En nu hebben we alles eraf, alleen de cabine nog. Dus we... Ja, en we hebben een stukje langer gemaakt, dus elk jaar is het weer van, doet hij het nog? Want er staat natuurlijk een jaar stil en dat is er niet goed voor. Maar hij doet het nog steeds en we zorgen er goed voor. Ja, mooi. Rick, hoe komen jullie nou tot het thema van jullie wagen? Ja, dat is eigenlijk een hele goeie. Daar hebben we onze... Mag ik dat aan iemand anders vragen? Ja. Kom ik dan bij jou terecht? Het thema... Ja, mede. Doe mij eens even vertellen hoe dat gaat. Nou, het begint vaak met een lekkere bak koffie en iets lekkers erbij. Het moet vooral ook gezellig zijn. Nou, dan gaan we eens kijken wat speelt er in Bokstel. Er wordt inderdaad op internet eens rondgeneusd van, nou, zijn er leuke ideeën. En we kunnen we daarmee richting Bokstel. Dit jaar was het erg moeilijk. Dus we hebben echt, volgens mij zijn we 2-3 avonden na wat versnaperingen weer onverrichte zaken naar huis gegaan. En uiteindelijk, Even, wat zeg je, Cindy? Die optocht en dat maakt het lastig. We zijn op zaterdag voor de kindjes natuurlijk bezig en we zijn op zondag voor de grote optocht bezig. Maar wij willen het wel apart doen. Dus daarom hebben we ook zoveel gebruik bij Marcel, want we hebben en de kinderoptocht klaarstaan en de grote optocht. Dus ooit hebben we nog gedaan. Nou, dan hangen we op zondag een ander bordje eraan en dan kunnen we op zondag weer gaan. Maar dat willen we niet meer doen. We willen echt twee aparte. Ja, je wil die kinderen gewoon eens hun eigen dingetje geven en voor jullie zelf ook. Nou, heb ik begrepen dat er tijdens de optocht niet meer gedronken mag worden. Hoe staan jullie daarin? Oh, dat wisten we niet. Nee, is dit een verrassing? Oh, dat is... Nou, shocking. Newsflash, sorry. Maar... Iedereen is gechoqueerd inmiddels. Ik doe hier iets heel schokkends vertellen. Maar hoe staan jullie daar zo in? Die paar uur is te doen, hè? Daarna zijn we op de markt en dan kunnen we los. Dus dat is echt te doen. Ja. We hebben zo'n 40 kinderen bij. Dus daar hou je toch wel rekening mee, zeg maar. Ja, dat kan ik me zeker voorstellen. De verf gaat nog nat zijn bij de dingen. Maar voor de verdere rest zijn jullie klaar. Is helemaal klaar. Dan ga ik jullie een... Zondag, als je voor een goede zonnetje zegt zondag, dan komt dat goed. Ja, dat vind ik heel goed. Gaan we allemaal verzorgen, toch? Of niet? Of wel? Ja, helemaal goed. Wat gaan we doen? Oh, de Dorini's gaan de zonnegroet doen. Het moet niet gekker worden. Yes! Helemaal goed. Ga jij hem overnemen? Als jij dat wil, dan doe ik dat. Nou, dan ga ik hem hier afsluiten. Mag ik jullie heel erg bedanken voor jullie komst. Hele fijn carnaval, hele fijne optocht. En bouw ze nog even door zo, want je moet toch even, hoop ik wel. Dan gaan we over naar jou, Geert. Ja, want het moet niet gekker worden. We gaan namelijk de Bokstelse carnavalsquiz 2018 doen! Ja, en daarvoor heb ik onze prinsen... hier naast mij staan. Dank en hun adjudanten. Claudia, jij hebt iets voor hun. Ik heb iets heel moois. En ik heb 36 dingen vast nu. Dus het wordt heel Doe eens eventjes. Want jullie moeten alle twee even zo'n bordje hebben. Ja, iedere adjudant moet één bordje hebben. En even zo'n doekje. Dus een doekje. Een doekje en een dingetje. En een penneke. En een bordje. En een bordje. Ja, dan kun je je gezicht op schrijven of tekenen. Oké. Wat we gaan doen, dames en heren. U mag ook een beetje meehelpen. Althans, voor degene waar u voor bent natuurlijk. Voor de mensen thuis die meekijken. We hebben een aantal vragen. Die gaan natuurlijk over de carnaval. Hier in Bokstel en omgeving.
Er zijn verschillende, hoe gaan we punten tellen? Er zijn verschillende antwoorden. Zijn verschillende antwoorden? Okay. Ja, verschillende antwoorden. We krijgen even de groetjes tussendoor van Liemt. Die heeft ze, is dat je vrouw of is dat de buurvrouw? Nee, dat is een mevrouw die bij mij werkt. Oh, Willeke. Dat mag ik niet weten, dat mag mij. Oh, oké. Dat wordt voor jou een leuke carnaval, denk ik. Ja, yeah, succesvol, denk ik. Er worden geen eieren als je thuis komt. Maar goed, wat we gaan doen. De antwoorden mag je erop schrijven. Of zeggen natuurlijk. In de vragen geef ik vanzelf aan of je moet opschrijven ja of nee. Krijgt gewoon 1 punt per goed antwoord. En de winnaar, die wint de eer van de carnavalsquiz 2018. Toch? Heel goed. Er gaat geen punt vanaf op het moment dat ze een fout antwoord geven. Claudia is van de jury, Ik doe de jury. Ik ga iets naar achteren staan, want anders kunnen jullie zien wat ik hier op mijn briefje heb staan. Zijn we er klaar voor? Ja? Zijn we hier ook klaar voor? Oké. Okay. Vraag 1. Met de bordjes. Hoe heet S tijdens de carnaval? En de spelling moet precies kloppen. Hoe heet S tijdens de carnaval? Je mag influisteren. Je mag influisteren. De spelling moet precies kloppen. En er wordt hier niet voor gezegd. Ze spelen hier vals nu al. Eerste vraag en er wordt nu al vals gespeeld. Niet voor zeggen, niet voor zeggen. Oh, 5, 4, 3, 2, 1. En ik wil nu de antwoorden zien. Doe ze maar naar de camera toe. Ochel Vorsepoel. En hier staat... Ochel... Is het Vorsen of Vorsen? Het is Vorsen. Ik weet het niet. Ik heb de antwoorden hier op mijn briefje staan. Het staat toch... Ochel Vorsenpoel. 1 punt hier, aan de rechtse kant. Jij houdt erbij, Claudia? Ik hou het bij. Gooi even mijn bekertje weg. Hoppa. Dat is goed. Zeg maar. Vraag 2. Met de bordjes. Komt-ie. We drinken natuurlijk een aardig biertje tijdens de carnaval. Welk drankje helpt goed tegen een kater? Is dat A, een kop bouillon? B, een biertje? Of C, tomatensap met tabasco? Weet jij het antwoord? Had jij het antwoord geweten als je de... Nee, nog niet laten zien. Daar zeg je het voor. Geert, had jij het geweten? Wat zei je? Had jij het geweten? Bij mij is het meestal een biertje met 2 paracetamolen. Ja? Okay. Ja. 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 Maar wat is er... Zijn jullie klaar, heren? Uw antwoorden. Tomatensap plus tabasco. En C is ook tomatensap... Plus tabasco. Ik geef jullie het antwoord. Alle 3 zijn goed. Ja. Alle 3. Ja. Maar ik zou toch eerst voor dat biertje gaan, als ik eerlijk ben. Oké. Okay. Vraag 3. Zonder bordjes. Dit is het carnavalslied van de boksersartiest Alberto. Spreek 3 keer achter elkaar uit. De post poetst de postkoets... Komt een stukje muziek. De post poetst, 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 de post poetst. Ja, perfect. Wie het beste doet, krijgt een punt. Claudia moet je zien te overtuigen. Dus je moet het 3 keer achter elkaar zeggen. De post poetst, de postkoets. Ik begin bij jullie. De post poetst, de postkoets. De post poetst, de postkoets. De post poetst, de postkoets. En nu jij. De post poetst de postkoets. De post poetst de postkoets. De post poetst de postkoets. Wow! Dat is wel alle 2 goed, hè? Het is alle 2 goed. Ik ga jullie inderdaad alle 2 een punt geven. Oké. Dat is gewoon chic. 3-2 staat op dit moment. Vraag 4. We luisteren naar het bekende liedje van André van Duin. Er staat een paard in de gang. Allereerst gaan we beginnen met Ploegersland. Zodra de muziek stopt, zing je verder. En let op, als het antwoord fout is, gaat er een punt af. Wil het antwoord precies weten. En er mag overlegd worden. 3, 2, 1. Er staat een paard in de gang. Ja, ja. Ja, ja, een paard in de gang. Ja, ho, een paard in de gang. Bij buurvrouw Jansen. Maar
laten grazen. Oh ja, een paard in de gang. Er zit totaal geen haar meer op. Oh, een paard in de gang. Een paard in de gang. Wacht even, wacht, wacht. Oh. Wat, ik krijg iets van de jury. Oh, oh. Oh, oh, wij dachten ook dat je mee moest zingen. Ja, dat dacht ik. Je moet dus, zodra die stopt, moet je doorzingen. Ja? Een paard in de gang. Ja, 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 ja. Nee, heel niet. Een paard in de gang. Oh, oh, een paard in de gang. Een paard en staart. Nou, dan kom ik hoor met een mededeling. Dat paard dat staat te grazen, ach hij eet van alles wat. Er zit totaal geen haar meer op. Op de buurvrouw. Haar. Haar, haar, haar in de gat. Dat is fout. Welke zou het moeten zijn? Op de buurvrouw's kokosmat. Op de buurvrouw's kokosmat! Ja, oké, okay, dan gaan we nu met in de gat. Hetzelfde liedje en we willen precies de tekst horen. Laten we beginnen. Komt-ie! Nou, goed opletten, wat nou komt is belangrijk hoor. Heeft u misschien de ruimte voor een paard 2 meter lang? U kunt hem komen halen bij buurvrouw in de gang. Ja. Is het dat? Buurvrouw in de gang. Mag ik even het juiste antwoord horen? Uit de gang! Bij mijn buurvrouw uit de gang! Alle 2 punten af. Alle 2 punten af, ja. Jeetje, Wiener. Hoeveel is het, Claudia? Het is 1 punt voor Ploegersland en 2 voor Indegat. Oké. 2-1. Het kan nog. Vraag 5. Het kan nog. Attentie, pak de bordjes er maar weer bij. Wat wordt er in Bokstel bedoeld met de blauwe zone? A. De smurven van vader Abraham. De blauwe plekken die je krijgt als je te vaak valt omdat je te veel gedronken hebt met carnaval. Slecht. Een parkeerplek waar je zonder schijf mag parkeren in het dorp. Zonder schijf? Waar je zonder schijf mag parkeren. Nou, dat is zeker. Welke wordt er bedoeld met de blauwe zone? Welke? Nou. A, B of C? Maak er maar eens een mooie. Nee, ik wil je eens opschrijven. A, B of C of puntje, puntje. En het antwoord is geen van 3! Goh, ze hebben het allemaal. Ja, het mag een beetje flauw zijn, hè, met carnaval. Nou, een beetje. Oké, okay, we gaan naar de laatste vraag. Het is 2-1. Oh, hoeveel is dan? Het is 2 punten voor Ploegersland en 3 voor Indegat. Oké, als Ploegersland deze vraag goed heeft en Indegat niet, is het gelijkspel. Ik wil stilte en ik wil geen hints vanuit de zaal. Ik wil puur antwoord van onze mannen hier op het podium. Pak de bordjes erbij en stif maar verder. Je krijgt 10 seconden. Hoeveel is, rekensom... 11 keer 11 keer 11. Geef ze een momentje. Wie dichtst erbij zit, krijgt een punt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Wacht, mag ik je antwoorden zien? 1221. 1221. Is het alle twee goed, jong? Is het allebei goed, jong? Is het niet goed? Nee, het is 1331. Is dat zo? Ja, 11 keer 11 keer 11. 11 keer 11 keer 11. Hoeveel is 11 keer 11? Dat is telefoonnummer van 3. 1331. Dus okay. Ze hebben het alle twee fout. Ze hebben het alle twee fout. Maar dan hebben we een grote winnaar. We hebben een grote winnaar. En dat zijn onze mannen. Van Indegat. Uit Indegat! Hey! Maar ho, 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 ho. Voordat we verder gaan, Claudia, volgens mij ga jij ergens naartoe. Ja, ik moet even gaan. Ja. Volgens mij wilden jullie elkaar iets zeggen tegen elkaar, toch? Of iets geven? Of? Nou, dat zonder meer. Want ook al hadden ze niet gewonnen, hadden ze toch een onderscheiding van ons gehad, hoor. Dus nee, jongens, dik verdiend. Het is nipt, maar het is gewoon dik verdiend, echt waar. Het waren natuurlijk wel een beetje boksels gerelateerde vragen, maar daar horen wij ook bij. Dus dik verdiend, jongens.
Gefeliciteerd. Kijk aan. Komt ie. Tada! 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 Hartstikke goed, jongens. Ja, je moet altijd een officieel momentje ervan maken, natuurlijk, hè? Dat hoort erbij. Geert, we zijn allemaal aan het zingen. Komt ie. Tada! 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 Hartstikke goed. Wij nog niet gehad. Zo'n goeie. Oh, wacht, wij gaan hier nog door. Hier wordt ook nog iets gewisseld. Maar wij ondertussen, wij gaan wisselen, gaan wij naar Claudia. Yes, we zijn er. Hallo. Hallo. Ja, we zijn er. Ja, want ik ben nog heel even snel bij de mevrouw van het Rode Kruis terechtgekomen. Heb jij vanavond nog schokkende dingen meegemaakt? Mensen die flauwgevallen zijn? Ernstige overtredingen die gemaakt zijn? Nou, noem het maar op. Nee, gelukkig nog niet. Ik mag zeggen dat ik vandaag een rustige avond heb hier. Gelukkig wel. Ja, gelukkig wel inderdaad. Oh, nou ja, misschien is dit wel het moment om toch eventjes te kijken. Want mevrouw, gaat het een beetje? Nou, ik heb een klein beetje pijn. Je hebt een klein beetje pijn. Maar ik zie het, je bent van blond en blauw. Ja. Nou zie ik het ineens. Je komt natuurlijk daar wel even zingen. Ja, als ik een beetje beter ben, want ik heb namelijk een grote plek. Kijk eens hier, er zit een bult. Ik geloof echt dat het gewoon blauw is. Zou dat niet gebroken kunnen zijn? Hier zit toch ongeveer wel een sleutelbeen of zo? Ja, daar zit zeker een sleutelbeen. En dat zou zomaar kunnen. Zou dat kunnen? Zou dat kunnen? Ja, want ik heb gewoon nog meer blauw. Kijk, ik ben helemaal blauw. En ik heb nog twee andere bulten, maar die zal ik niet laten zien. Die zijn ook een beetje blauw. Maar ja, het is niet te geloven. Hij zei, het is een handgemeen. Maar ik vind het geen handgemeen. Hij heeft gewoon mij tegen de grond aangeduwd. Echt waar. Werkelijk. Echt waar. Het kan toch niet, mevrouw Claudia? Nee, dat kan zeker niet, mevrouw van Blond en Blauw. Jeetje, ja, want jij hebt een nummer gemaakt van Losse Handjes. En je bent daar best wel heel erg mee in het nieuws geweest, volgens mij, of niet? Ja, dat was toen eens kijken bij RTL Boulevard, geloof ik, en bij Jinek. Ken je Jinek? Ja, Jinek, zo die blonde, die is ook blond. Ja, dus die is niet blauw, nog niet, maar die moet een beetje uit de buurt blijven. Maar die is wel blond. En Shownieuws, geloof ik, en de Telegraaf, ja, daar maakten ze werk van. Ja, dat klopt, van dat liedje Losse Handjes is het, hè? Ja, Losse Handjes. Maar wat doet dat dan met je, dat je zoveel nieuws daar, dat het zo breed in de nieuws komt? Dat is gewoon geweldig, want dat is allemaal ondersteuning voor al mijn blauwe plekken. Ja, want het deed gewoon hartstikke zeer, hè. Kijk, en dan al die mensen die gewoon dan zo jou een warm hart toedragen, hè. Ja. Dat is heel erg prettig dan, hè, onder deze omstandigheden. Ja, dat is echt, Claudia. Nou, dat geloof ik zeker. Nou gaat jouw liedje over meneer Camille, zeg ik goed, hè. Heb je van hem ook nog iets gehoord? Hij is gewoon verdwenen, dames en heren. Hij is verdwenen, hij is gewoon weg. In één klap was hij gewoon weg. Ik kan hem niet meer vinden. Hij is gewoon helemaal niet meer te zoeken, niet te vinden. Hij is gewoon echt weg. Weg. Nou ja, dat is misschien maar goed ook, zullen we zeggen dan, of niet? Ja, dat weet ik niet, hè. Ik bedoel, dat weet ik niet. Hij weet het denk ik niet dat ik dit liedje heb gemaakt. Nee. Ik denk het niet. Denk het niet, hè. Nee, Camille, als je dit hoort, hè, wil ik nog even iets zeggen namens mijn moeder. Want mijn moeder zei het al en mijn oma zei het ook al. Wees lief voor elkaar, ja. Dan loop je dus geen gevaar. En dat zijn de hele wijze woorden van mijn moeder. Die zeggen ze altijd. En mijn oma zei het ook altijd. Dus nog één keer zeg ik dat ook voor carnaval. Wees lief voor elkaar. Dan loop je dus geen gevaar. Ik vind het echt de mooiste boodschap van de avond. Misschien zelfs wel. Dus dan wil ik al. Hebben jullie me gehoord daarbinnen? Kunnen we daar nog een applausje voor krijgen, ja, denk je? Jazeker. Jij gaat jouw nummer ook ter gehoor brengen. Ik ga je de microfoon geven. En ik zie je dadelijk aan die andere kant. Is goed. Ga maar allemaal mee naar het podium, ja? Ja, ga maar mee. De klapper van de week. Losse handjes, losse handjes in het donker. Niemand die het ziet. Losse handjes, losse handjes. Waarom doe jij me toch zoveel verdriet? We waren zo gelukkig en hij zei we gaan ervoor. Maar als meneer zijn zin niet krijgt, dan slaat hij helemaal door. Losse handjes, losse handjes. Het is telkens weer hetzelfde lied. Ik had een keer een verkering met een hele lekker pief. Hij had mijn moeder
mooiste, maar ik was op slag verliefd. Na enkele maanden bleek hij heel handig te zijn. De stoom kwam uit zijn oren, het leek al Barbara Harry in het klein. Het is niet te geloven en zo ontzettend lach. Als een dame nee zegt, dan bleef je van haar af. En mijn moeder zei het al, die man die heeft losse handjes. Losse handjes in het donker, niemand die het ziet. Losse handjes, losse handjes, waarom doe jij me toch zoveel verdriet? We waren zo gelukkig en hij zei we gaan ervoor. Maar als meneer zijn zin niet krijgt, dan slaat hij helemaal door. Losse handjes, losse handjes, het is telkens weer hetzelfde lied. Hij was de man van mijn dromen, maar ik had daar te pech. Mijn prins op het witte paard, in één klap was hij weg. Dan zei hij weer schatje, je bent mijn nummer één. Al is het nog zo moeilijk, we slaan ons er wel doorheen. Het is echt niet te geloven en zo ontzettend laf. Als een dame nee zegt, dan bleef je van haar af. En mijn oma zei het ook al, die man die heeft losse handjes, losse handjes in het donker, niemand die het ziet. Losse handjes, losse handjes, waarom doe jij me toch zoveel verdriet? IOC, ja, zing maar mee, ja, IOC. Zing maar mee. IOC, allemaal IOC, en harder, ja kom op, IOC. Losse handjes, losse handjes in het donker, niemand die het ziet. Losse handjes, losse handjes, waarom doe jij me toch zoveel verdriet? We waren zo gelukkig en hij zei we gaan ervoor. Maar als meneer zijn zin niet krijgt, dan slaat hij helemaal door. Losse handjes. Ja, zo kan hij wel weer, hè, dames en heren. Ja, losse handjes. Laat die handjes maar eens even wapperen. Goed zo. En denk eraan, wees lief bij elkaar. Dan heb je geen gevaar. Ha. Geef een grote applaus, ja, Blond en Blauw. Dankjewel. Ja. Wauw. Dankjewel. Heerlijk. Dankjewel. Ik wil eigenlijk de prins hier even bij ons hebben. Ja. Heren. Kom hier erbij. En de jeugdprins en prinsessen ook. Kom er lekker bij. Ja, kom erbij, joh. Kom er allemaal bij. Ik weet niet welke kamer, volgens mij zitten we bij jou. Claudia, dat was hem alweer. Dat was hem alweer. Wat ga jij doen met carnaval? Wat ik ga doen met de carnaval? Voor de mensen thuis, wel leuk om te weten, is even een oproepje. Hier voor Omroep Dommeland. Aanstaande zondag ben ik te vinden met een aantal cameramensen op de markt in Boksel. En dan gaan we op de verschillende karren gaan we meekijken. Als je nou een mooie kar hebt en je hebt een leuk verhaal, kom naar ons toe, we springen bij op de kar en we willen al jullie verhalen horen. En natuurlijk ook van de mensen die aan het kijken zijn naar de optocht. Dus aanstaande zondag zijn we erbij met Omroep Dommeland. Ja, heel mooi. Dat was hem. Leuk. Ja. En ze moeten maandag komen, Loerie Voepen en Liemt. Ook dat. Nou, volgens mij zijn we goed opgewarmd voor de carnaval. We zijn goed opgewarmd voor de carnaval. We hebben er zin in. We hebben er zin in. Hebben jullie er ook allemaal zin in? Ik zou zeggen, ik wens jullie een hele fijne carnaval. Claudia ook. Ja, dank je. Ja, geniet ze. Natuurlijk. Jij gaat met die zanger van net. Ik ga met die zanger van dadelijk even. Komt helemaal goed. Check, ja, echt hè. Ja. Hele fijne carnaval. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Doei. Hallo allemaal. Wat fijn dat je er bent.